Extra e 88 Rock Show te apresenta E Gol di Corso. E Gol di Corso. Sigi Turcos rondou de nossa seleção de futebol que vai apresentar a na Mundial 2026. Turja Mars de 7 para 8 na 88.3 FM, Extra.cway, riba plataforma de Facebook de Extra e 88 Rock Show. Programa dinâmico hosted by Carl Reuter, Big D e também JT. Que cobrir Turcos rondou de nosso equipo nacional The Blue Way. Com invitado na interessante análise maneira para acostumbrar com ele. Turja Mars aqui na 88 Rock Show e Extra.cway. E também vamos seguir-nos riba Facebook, riba plataforma de Extra e 88 Rock Show. E Gol di Corso. E Gol di Corso. Tahibabu Mundial 2026. É hora de verdade, chega back aqui, é de dois edição. É de dois edição de Gol di Corso, aqui na Butsin de Ucharo Corso, e também na plataforma de Extra. Dia mais, onde como me tem me ave carreira e também Big D, também tem conosco, nós temos invitado, brother, welcome, feliz tarde, de dois edição, qual vai? Feliz noite, Pavo, JT, então, tudo de Rocker Soul, e também turco, de sintonizar a plataforma de Rocker Soul, e também Extra. Nós temos outro programa, outra coisa interessante para trazer adiante. E prometo que dá para dar algo interessante com o Gino. O Gino, a conta nós ouve coisas que nós não está só. De para trás e cortina, nós não sabemos das coisas. Elas caem e cortina, mostra não. Big D, welcome, qual vai, brother? Nós aqui, qual é a intenção do programa também, não? Nós esperamos que estamos falando de cortina, nós temos nós e nosso gente não. E nós aqui dona de massa tino de lo que está passando com os Blue Wave. Então quando nós chega aqui não, então conta baiendo, começa, estou contando mesmo de como sabe noite, com outro programa aqui. Seguro. É Gol di Corso, agradecendo nos sponsor andame Big D. Sim, um big shout out a nosso amigo de Garden Group, il tributo e também nosso amigo de Dragon Sports Book. Quando botamos com a quentura de Copa Mundial a começar na Dragon Sports Book, aí na Sahara Casino, posterior futebol, beisebol, basquetebol e cabai e hobby deporte, mas e quando mais claro para gamba responsável. Sim, não. Se andar aqui seguro não também para se sabe possível então de 12 edição que com nos tour tinha we meu brother Carl Reuter. Você JT, nós também estamos outro ângulo também. Algo que nós por vitrine de programa storytelling caminho nós também wak hopi actor e of hene nang ku ta sigi of ta cerca de seleção nós por bisa usa oreta confirmar dia seguinte dia nós tem algum invitado da e cortina ku tinha scuif na também bias tour então ainda não hopi gusta pero los fez nós tem invitado também bom amigo de mim que está biba no lado, está com vacância, pero me tenho bingo ne awe também para nós conversar com ele, que é Nathaniel Willerman, que está amante grande de futebol e que assiste o trajeto aqui para quando ele acaba na 3-4 anos nós busca classificar para o mundial, ele seguia já seca, o crítico também, met name, então nós também trazer também para e também do nosso ponto de vista em vez de gripa da seleção tá nós tem intercambiar só basta debater o rato só da turbiar nós tá aqui mesmo pero su embrem também tá de importância para fanático neutral que porta tá bisa Kiko da nossa comissão nós papiando aqui de parte de futebol também nós tá dando nada chance para introduzir o mesmo também nada. Een nootje. Ik probeer zoveel mogelijk in het papiamento te doen. Maar mijn naam is Nathaniel Weileman. Met een fanatico pro me. Een fanatico di voetbal. Anto mi dorco hopi amigo di mi. De temporada di Kluivert wordt selecta. Maar kom je zo volg selectie di Corso. Anto ja sindsdien eigenlijk. Sindsdien maar ik heb volg gewoon ik heb de lanta marduga per de sonho. En toen volg eigenlijk alles gewoon een beetje tot op het bot eigenlijk. Ja. Bozanat, nós na Corso, nós a bibe di parte Corso, pero tem opi antiano, opi youth Corso, a bibe classificação mundial que nós para mira vídeo nang
Orana, como dice, dat in club na Yeng. Pero e classificação para mundial para EU de Gorsou biba no Holanda. Coisa que vai. Opi great hoor. Opi great. Nós mira dat die hopi initiatief ko awardo toma door die Antiano na mes ko eigenlijk nunca nos não mira. Dus Villa Italia awardo presentar als een big screen ko kos ko nunca na passa. Anto bota mira hopi bia ko ta outro raça nan as kos na sin na Corso na Holanda. Pero dat hopi great para mira ko Antiano nan também por as Algacina. Dus dat was super leuk. Vooral voor onze classificatie, contourende Subicaya. Normaal, na Holanda, de Marokkanen cultuur. Ja, het cultuur kon aan, maar weer classificatie, fijo. Ik heb dat bezig. Dat is gewoon nationaal. Ik heb dat op die great manier ook nos Antiano na zende gewoon ja, het staat eigenlijk gewoon. Zie je toch? Dat was super leuk om te zien. En door Rotterdam toen staat eigenlijk te kunnen zien oranje. Dus eigenlijk ik kook nog eens daar ook grande eigenlijk. Ja, oranje, Marokko dan hebben we beste grande laatste tempo na Turkije het gewoon nanta eis alles op. Ze zijn altijd nummer 1. Dus dat die op die geluid op basis die Antiano Corsolinho. Dus dat we toch gewoon great manier probeer bij gewoon Corso wat dominant staat die zeg maar. Oh, ik weet op die grande wat die af dat zie je gebeuren. Op die grande kook passie dan. Sim, so tumba is ko bota mak me mundial na outro nível também, no? Holanda meesta ding en de Europese grande também ta ding of a classificatie zien en bota mak me in de euphoria, merchandise, tu kota oranje, tu kota na ecologia país, pero e bia aqui ta problema com nós amire para nós mesmos. Juist. Ik ben eigenlijk een machine tegen, maar gewoon ze dat kleed aan blauwe ori, pas aan nos cultuur, goed nos heen en aan. Real, anto wat de mira dan ko merchandise no dat para preparar para a situação mesmo passou. Mi mesmo dat in Gani compra shirt et tempe, no poranja shirt, no dat new winkel, no dat ja, binde shirt maas, wat dat belt, nadat bezig gewoon van ja, de eerstvolgende is denk ik gewoon wanneer ze de officiële shirts weer krijgen voor het WK. Yes. Dus ja, nieuw en dat eigenlijk preparaat. Dus het werd een beetje onderschat. Dus het was gewoon great voor mij dat ik Corso was surprise door in de toch. Nou, mita puntravo, mita corora não se será com o suco, mita corora para Facebook, mas mano, me assistiu. E pro me bia ku ba começar a seguir intensivo seleção de Corso. Tá cara bom claro, bota bota op crítico, tiene não gusta com va expressar, pero com a o comigo conhecer, assim não está expressar, você tô indo op crítico e mas se tá mira assim tá expliquei. Quando não é pro me bia com a minha seleção de Corso, que dá para o meu pensamento. Wauw. Ja, het was gewoon wennen, zeg maar. Anto mino abai buto hopi verwachtingen. Pas ik probeer wennen kom wak gewoon door die brother nou. Mane un Kiko Martino kom bij school kone un Jurien Gari ko mi kon se feitjiki. Dus toch gewoon amigo dan kom mira. Dus mino abai wak op een manier van komen te weten van ik ga echt kritisch zeg maar voetbal bekijken. Toch gewoon gunnen, mira brother aan die bo. En eigenlijk lokaal kon intense dat tapa buta mas tanto un grotere blik riba selección door die buta Peter Kluivert komt met un trainer kuta hopi kon zo pa nos na Holanda. Dus ik ooit aan met trouwen tiki shirt sponsor kabira Nike. Dus constant chiquito op de bisa van oké, nou echt poer wat boete op je andere grip of zo. Ja, het was gelukt bij mij. Maar voor mij was het meer zeg maar om te kijken gewoon naar de vrienden van mij. Anto después, naarmate de hand, koop de mira constant birando maar serio. Anto jori bo zicht dan met de camion stijl. Dus wat de mira stijl maar van oké. Nu wil je naar de grotere stap of naar de hogere stap. Dus dan moet je ook bepaalde dingen gewoon presteren. Dus minimaal, not een minimaal mas die gun mas. Maar wat minimaal, ta un minimaal ku botingu presta algo para sigi bij een next level. Dus naarmate de jaren ele kom ze cambia si. Toen nog een para que costa virando man, oké, cocky. Maar serio? Het is een hobby, dat is een hobby serio. Dan kost het echt om aan de push aqui na serio.
Orbo mira is sponsor ng correcto bini, zeg maar. Dus orbo mira man un correndon bin. Orbo mira ku correndon tam met ICG certo trainer. Dus wat mira ku oké, nu zijn het wel de juiste stappen die gemaakt worden. Ik ben het er eens, goed dik advocaat. Dan is het eerlijk, ik ben het er eens. Maar zo, aan mij toch met te verwachten. Er is een moment na Sina, ku ting jeng trainen naar Antiano. Anto trainen naar tambe ku te upcoming naar Hollanda. Ku met de mira ku notayando echt zeg maar de juiste Push. ja, de juiste push, zeg maar. Anto, maar vind het jammer, pero then again, ja, eerlijk te eerlijk, min op discredit, zeg maar, lokaal dik advocatie toch aan het einde van de dag. Dus hij staat ervoor bekend. Hij staat ervoor bekend. Als je ku país na Manila, als je ku Rusland, dan dus nou Korea Guzeling. Dus hij staat ervoor bekend om zeg maar, met kleinere clubs en kleinere landen zeg maar, toch wat te doen. Dus ja, eigenlijk laat je lokaal administratie dan. Dus ele bokor zo dan. Promego busigi, papia tocante mane trainer aan lokaal et cetera. Abo tinha uma ideia mais ou menos quem lobo por se abo taba dat tinha keuze quem lobo por apone como trainer in base. Awaki como un hoofdtrainer, minotine, pero como assistent trainer lo mi sigur bisa FFK toma blik op Dentio Nasisio. Ta trainer ko ta hopi bong bezig. Komen we de selectie aan die Corsao dan? Zie, dus ele jongen de selectie die Corsao. Eta hopi bong bezig naar Hollanda. Ko ela train de volgens mij de U12 van Feyenoord. Want después door ko Feyenoord no a mane en nu heb je een chance bij een grotere team. Dus naar Feyenoord, en bij Awaki naar NAC Breda. Nu is hij bij een grotere team, de U14 of de U15, bij NAC Breda. En het een trainer kom je meest Sinta Bandije. Como assistent, en tot een guy ko, ja, hij bekijkt voetbal echt zeg maar, op een ander niveau. Zeg maar. Okay. Dus het is algo het is een guy wat ik nota ribe een niveau grandi, dus nu kan je hem nog approachen. Dus kosna sinat aan met aan je FFK mestatie dus hunga donang plus trainen dan ku te approachable hinda, approach naar Awaki zeg maar. Nou bij approach naar ornang aan je eerste team of orna debuta. Dus kom je approach naar van tevoren. Tam met dingo bisa ku meeting certo connecties ku certo hunga donang anto matende tam ku ein passa ku hoe heet die rechtsback van Sparta? Jurijn Di Sambo. Nee, die andere. Die Martes. Yes, Martes. Maar kom ku nang informa over die Martes. Ta hunga doku ta opkoming. Anto de aan je ki bezig ta evolua. Eigenlijk abuta sambo banki mes. Un temporada. Dus ta algo quasi me orgulloso toch comisaku kosnan ku antes na no worden assim. Nanta guarda teora unga donang llega top. Awaki tambe ku nanta bezig ku kosna assim na tambe si. Pero no lubi da ku to unga doso team trainer na tambe ku op de juiste niveau. Ik was wel busy na tonko ku met de keren no simo pianta. Ami ku bota papier met de keren ak no Corsao tambe. E conexão entre Corsao e futebolista dan ku roots YDK. Timbia da ora é uma dona aqui assim 18, 19 com nada de eerste team de equipo e na conexão de bem of timbia botar na de under 20 pero depois under 20 botar lá na baia na de eerste team in Europa ja na de bem maar assim. Nee, en ja, algo como mira laatst tambe minosa kon nga se of kon na bespreken Suriano. Mira ku Suriana bij ku U18. Después ku elonga akina no Corsao. Ele worden opgeroepen door die U18 die Hollanda. Dus maar mira het ongenaamd tambe. Dus certo awaki ka bij politieke commissaris zeg maar. Nou ik bedoel, dus die politiek is nu al bezig. Dus awaki botingo babo cabeça zeg maar op Hollanda. Botingo bringa ku naam paso. Ese to unga doku feina ora na commissaris kos na sina. Anto ja, nos makama na sabi, na nós vimos makama na sabi na sa que hora qua momento nang usa nang power of qua momento nang buta mane algo guta glimbo dilanti
Of Moestrabuko, hier is het beter. Of beter kom je hier bij ons. Of Ja, dat dan heb je Curaçao is vrouwen toch- bij Oranje, cool. Snap je wat ik bedoel? Dus hun kijken ook voor hunzelf, zeg maar. Dus de momento na zien, maar neem maar Miracle, Shuriana bij Wardo, opgeroepen door U18. Nog give up. Dus nu moet je gewoon ook laten zien, want je bent ook gewoon een eiland die naar het WK gaat. Ja. Dus in mis een toernooi hoe lang dan met erbij. Dus Bamira kuta possible ku Korsaupo bij WK tamen. Dus de momento na zien, bon notingu babo ka besa waki, botingu sarupa hunga dona sina kuta wordt gezien als de grootste talenten van PSV, Feyenoord of Ajax. Botingu brengen gewoon panambing Korsaupo tamen. Pau pique mas kita pa dos, want wij kwijt tour sowieso. Nee, tuurlijk niet. Pa dos boek kwijt. Ja, dat een stap die lang te gaan. 100.000%. En vele ora zeg maar Bomira de mogelijkheid is daar. Je moet niet opgeven. Je moet niet opgeven. Botingo brengen wakkie. Wakkie botingo brengen dan weer op. Misschien soms is het vies. Dus misschien is het dan net zeg maar van je weet toch, de ouders bellen, bij ouders langs gaan. Te kost na kuna aan de ACC. Snap je? Dus ofrecer kost. Team bia not mag. Hoor je me doen dat boyjes zij zijn not mag, pero kosko je passa acaba ding selección. Sí, se nos mira más fácil al vast. Snap je? Dus ja, je moet even vies spelen als hun gewoon. Bosa na ta weba menciona dos number. Se man passar jingo pa PJ, e yabi kuko. Pero ba menciona number e ga anto esse pa mita exemplo de nossa seleção. Parce pa mi ela cresce muito que seleção e Churingari. Abo conhecer. Ja. E ga aqui tá para um amateur de futebol. Ja. Pero ga aqui tá op disciplina, op determinar pa chega het meest mogelijke top. Ja. Dan je longa eredivisie, longa eindtoernooi com Corsau, het bij no mundial. Eerste goal van Cold Cup. O gol mais importante na história de Corsau, Ja. tá o gol den Gold Cup. Last we staan die mundial, Ja. por me que é um gelinga den Gold Cup. Ou se abo tenho descrever Juringari, como te descrever ambe anto ding de no seleção dame. Een strijder, man. Een strijder. Een perfecte voorbeeld eigenlijk. Maar zo, in manier kon bieden prof, dan manier kon hoop je in de log give up kabel. Of nou? Dus kom je dat ding. Unconventional route. Man. Dus, juist, met een hele omweg. Dus van amateur naar Excelsior, van Excelsior weer terug naar amateur. En dan via amateur toch weer zeg maar strijden, blijven strijden. Je gaat RKC. En dan bij RKC toch laten zien dat hij een groot talent is. En dan in de tussenweg zeg maar ook kiezen voor Curaçao. En dan vanaf het begin in het proces er zijn. Niet klagen. Elke dag zeg maar met zijn beste beetje voor. Taungai ko si we no conheceu, taungai keto. Pero taungai hopi zeg maar jolly. Pero gewoon, hij heeft gewoon de juiste mentaliteit. Snap je? En como een Yui Corso is dat de mentaliteit die je moet meenemen zeg maar om prof te worden. Pa colmo ao ela promover a trobe de dos via pa Saudi Pro League. Die dos zijn sigi. Ela cambia team. Poi bebinho de team promover pa Saudi Pro League. A liga com Cristiano Ronaldo nando. Outro anos po mire. E gai echt ela scope op leo in zijn carrière. Maar nee, we bisa eigenlijk een normaal give up. Ja. Ou como kita basicamente tu cosco e tá por aí alles behaalbaar ela al também in zijn carrière. Juist. En toen ben ik ook hoop je te kijken op naar Ronaldo en Messi. Is Ronaldo toch zeg maar de betere voorbeeld. Waarom? Omdat het een harde werker is. Messi is meer talent. En dan nog een beetje in jury in de Messi League. Pero de mentaliteit die je moet hebben om prof te worden, is de mentaliteit die Jurien heeft. Strijder. Juist, je moet strijden. Je moet niet kunnen opgeven. Je moet gewoon, zeg maar, ook al krijg je een setback, alsnog gedisciplineerd blijven. Pas op, de juiste mensen kunnen nog steeds om jou heen zijn om jou toch, zeg maar, de juiste route te geven om te komen waar je moet Je komen. kon soms krijgen het trainer naar de waar je kost zit aan, no? En kon fuerte worden mentalmente também de processo. Juist. Wat perde op je. Juist. Parece bogano. Juist, maar zo aan de hopi die nos Antiano naar Holanda tambe, dus in de bisa corso zo naar Holanda tambe, not de disciplinatie zeg maar. Dus is dat zijn toch wel de belangrijke dingen om te zeggen van Pauwbira prof, dus die daar mensen bisa umbia, ta 20% misschien kwaliteit, 30% je talent, maar 50% is gewoon geluk. En in die geluk
in die 50% van geluk, daar zit zeg maar ook hard werken. Discipline. Altijd je Juist. beste beentje voor hebben. Toch zeg maar, de juiste personen moeten jou zien om jou net die Op push het te geven. juiste moment, juist. Snap je? Dus de geluk is het al. Dus elke training dan moet ik ook in een presta, maar niet al wega. Misunko. Juist, mas a mim deve ser boa suerte tava da três assim. Sinta sem assinada suerte também se que boa assim. 100%. Oh, na bosa nossa papia, o iba papia de disciplina, mas cuco também tinha coisa. Bom, bota agora na Holanda não bisa cuco tá comanda cuco tá yudi comanda. So turca minda cu comanda bai. Ela bai cu cuco, pero biau despe na puntrena bisa na Cuco Martina toen ga ik met de bisse. Cuco ouwe toen een rechtsback. Cuco ouwe toen een volante. Cuco ouwe de cinta. Cuco ouwe bij tribune. Cuco de bisse. Is goed. En dat is meest duro. Segundo dia também. Dat é amplo lá die ga je nog onga deno seleção. Zo bi bia ene dat wij ga je nog bunga de seleção. Bisse ga je nog ja, na bin drase en na bin basila. Basila. Per ga je nog hopi disciplina ku coach nang renombra a doen nang oportunidade pai com não vários caminhos. Cuco mas tem Southampton plus. Yes. Everton boy Yes. Si Barcelona dat in tiki sengen do Cuco na raak blesseerd. Tu biame de bisse koi. Le labai Kuma zou hem 100% meenemen. 100.000%. Mesmo com o da pai, com a estima da pai também. Tu caminha com na yegi bai, ela informar para bem com o da pai, of ela sowieso bij com o da pai. Dus Koeman is zo'n type trainer ook, zeg maar. Team op je in het team manier, minke bij moet je papi over Holanda, pero team op je in de stijl manier bekritiseren. Maar zo het ding altijd dezelfde groep. Maar dat is gewoon hoe hij runt. Dus het staat zeg maar van oké, aan deze speler heb ik dit, aan die speler heb ik dat. Dat zijn de spelers die ik gewoon meeneem. Dus ungedomene Cuco, ungedomene Koeman te respecteren, dat heeft allemaal te maken met discipline. Mas, você nós tinha tendência de visa do mirar o pé tá. Ah, nós não tem talento na Corsol para formar parte da seleção. Pero dante de nós tinha Daniel aqui, na tinha abu dentro da tem sportschool, casa. Você anda para tem hopi talento de Corsol. Dat sal je veel Corsol não é dat jongen to bem mulanda. Então, o mês tá visando, nós tem hopi talento tá com guia na mistake para implementar trajecto para não po desarrollar o talento nos tem pero você anda não portar sim e bases então tem biata difícil para change things up pero toch é pensamento que nós temos aqui na Orso não tem talento é que é verdade. Nee, dat klopt helemaal niet. Dat klopt helemaal niet. Die hoop je op je talenten. Vooral talenten den two type sporten. Dus no voetbal zo. Team jing type die sport. Korso tien talento. Maar het gaat alleen maar om de juiste begeleiding. We moeten bedoelen plus je moet je de juiste start. Si we doen een start, dan moet dit zo ja. Si we doen een start, dan moet verwacht naar bij buitenland, dan verwacht naar binnenback. Sta je al 1-0 achter. Pas op, ik ben oren bij buitenland, dan dat is zo ja, dan bieden aan je nang. Dus we nemen dan kwalijk dan bij aan je nang jore aanto bezig van nou met represent aan je nang pas op mij toe kozen nang. Snap je dus in best die lagen dan bij pavo. Pour die boete e basis akinang ku nampo desrena akinang prome anto combine ku eigenlijk antiano curriculum mita prome anto laten ons bizar met 18, 17 naar bij buitenland maar dan staat alleen maar van oké, nu ga ik alleen maar zeg maar om die hogere stap te gaan zodat ik terugkom. Dus niet omdat ik die hogere stap ga doen om weg te blijven, maar zodat ik terugkom. Maar si dan bij 4, 5 1 tatiki botanya te bieden. Ik gevoel in het país. Juist. Natuurlijk bij de basisscholen gedaan. Juist, É parte desse não como futebolista também, não sei que da pegar não, é parte, você é dona, botin para exceção se Tahita se, botin Brutilo se também na sei que no Corsol by tava dando top talent na 8 de Ajax, pero no tem gap, não sei, tem gap feita aí, bom bisa, botin hel também by também hel tungano de RKC o aqui para colmo, pero muito que nasce no Corsol tem bia a walk a gap e chega betaal voetbal tá grande, tá muito grande tem bia. Ja, pero kijk, ik no que tan negativo, pero
botingo wata me manera of in momento nanku hunga do nang akis pa hunga pakorso. Dat tiki hunga do te kies pa hunga pakorso wanneer ze op hun top zijn. Nou, het is meestal ze zijn net naar beneden aan het gaan of ze hebben net 2-3 jaar niet gevoetbald of ze komen net 2 jaar uit een blessure en dat ze niet meer in de pitches zijn voor Nederland. Dan de kiespakker zo. En dat zit een probleem ook op het team bestrijdt eigenlijk. Dus zorg dat ze gewoon eerst die gevoel hebben voor Curaçao. Maar dan represent Curaçao pro meer. En dan bij onderkota. Pas op je dat bij zien je bij meer kabinback toch. Sowieso, De persoon na de beanbag persoon na commissie akina, na basis akina. Maar ook voetbal, als die basis niet zeg maar zo goed is hier, dan te bijpen voor want miracle, daar is de mogelijkheid groter. En dan te keden na, dan prefereer de keden na zeg maar. Juist. Wanneer ze op hun top zijn. Porque meni hobby moet je erbij veel hobby maar jongen toch nog te pensen toch. Ja. Ja, Okay. hobby moet je er worden dan zeer aan je naam tambe. Daar kan je niks aan doen, pero die hobby moet je ook. Kijk, ora het team dan bingo zo, bingo dan clinics dan. Juist. Maar dan keren dan de doen de clinics gewoon voor de fun zeg maar Fun, van ja. oké, je toch hier, ik wil teruggeven aan Niet Curaçao. bereik je laatste. Si nam boete clinics en dan mira ko die ungai die shit ocho aan ko dribbel mas normaal ko otro. Dat is gratis geld meenemen. Dus op zo'n bruut gezegd, dit is gratis geld meenemen. Pas zo'n 8, 7 jaar. Bij kunnen Hollanda, we doen de beste mogelijkheden. Eerste profcontract, jij gaat er al geld aan verdienen. De eerste 5 clubs, después die een profcontract, de eerste 5 transfers, tour ik clubs naar de wordt betaald, zeg maar. Minosaku, nou korso, paso na kumisa unga bala akinang, is team met Anja, per na Hollanda. En de geregeld. Vanaf de eerste moment, zeg maar, dat je wordt verkocht, turbo 5 clubs naar Anja, een percentage die doorverkoopt zo. Dus ik misaku een jam eraf. Ao, tenang Kiko no spoasi aqui na base attractivo para não bing toch para seleção de Corso. Zorg En gewoon val spelen wanneer we bezig ja, toch? tuurlijk, je moet vast spelen. Botinko is wel vast. Maar het is een vieze wereld. Nos te reconocen ecos. Hun komen hier hun clinics opstellen. En dan zien de jongens, oh ja, die dribbelt beter dan die. En ja. Maar ik heb het laatst gezien, Mamira, bij hun clinic. En toen Mamira is coach naar de papi tot de speciale clinic. Toen je nam die, nada heavy, no. Toen we ook aan de clinic gekeken, we zijn met je of zo. No. Pero, de speciale clinic, maar tenden aan de papi die kendida Kiko, consubilta, maar was zo major nang. Aqui quando hay, porque quiere coisa, mas isso right. Então um breathing room, uma treino. Tá conselho da passada. Sim, conselho da passada, não. Uau, que me nada tá. Nou, dat betekent scouting moet je nou gewoon gewoon. bezig, zeg gewoon. Dat betekent scouting moet je nou. nou. Daar wordt het gewoon zo van een kind stand out. Dus dat stand out ding, dan doe je papi kuna mama na. Ja. En toen juist, Dat moet je beschermen, dat moet je gewoon beschermen. Hoe beschermen? Nos tot reparando Kiko ting. En toen kon ons desarrollar más of Kiko, juist. Si we not boeten de mogelijkheden van een kidda. Dus maak het gewoon aantrekkelijker dat ze ook hier. Ze kunnen ook hier leren, zeg maar. Zie. Snap je wat ik bedoel? Ga de strijd met hun aan, zeg maar. Snap je? Tuurlijk, het is Nederland. Groter, meer geld. Dus, sinambinku, koos nanku bonopor, parabanije, bonopor juda. Ja, educatie, maar aantrekkelijk tot de koning. Snap je? Maar dan praten we meer, zeg maar, dat er heel veel randzaken ook geregeld moeten zijn, zeg maar, pa umuchas in de kidda. Zeg maar. Snap je? Dus, nos bepapen die voetbal, pero nos bekomen ze papi over die eerste. Zit er wel in, maar alles wordt wel geregeld, zeg maar. Pero aqui suppose FFK em cento, toch? Não, não, vou baixar. Ainda não. Já deu passa. É Essa ficar também de guarda. Se queira começar a trazer, é base as maneira, nos brother aqui explicando para push, é muito não. Pero você, esse aí, Mantener, me tá querer, los FFK tem um corpo importante. Comércio, que é um sponsor. Dus, Liga grande não tá também, não verdade? se a pessoa, como federação, não por, nos bisa assim aqui, dreia qualquer pessoa, bom, mas extrai, frame, sim, vai, pero, qualquer que custa o piscem, qualquer para cima, nem estando, me tocar, Gregor Elias, com CSA, Curaçao Soccer Academy, a me tá papia com ele, também tava
conhecer a estrutura. Se CSA estava a existir, a walkie, que se repa, pero me que explica para a opinião comunidade. Lota tem 5 uma dor de CSA, por portar 5 op mais mês. Mas o CSA estava escola letterlijk algo quase spiegelbeeld do qual tem no landa, aunque eu não está betalen voetbal ainda. Camp. Pero que quando anda tá assim, anda bata, é muito gente que sai da escola, anda bem preparado mesmo. E não isso, muita pista o nome, muita que tu sabe não, Gregor Elias está te sungo para trás de jeta financiar, então turco se muito gente tá, alles eraan, anda tá huiswerkbegeleider, anda tá parte comida, bus, transport fiscal, passo esse o qual não tem de vista, esse tinco nós temos recht met je, pero A infraestrutura eromheen. sim, Juist. sim, tá importante, mas na final do dia, FFK não tem esse padrão qualquer optimal. Sim, mas você tem tudo muito top na aqui junto, Sim, trein. continue, Juist. não está com de Parang- ora tem Per seleção. level up. É level que dá para que level up, juist. Na botinha coisa na certo país tinha é muito na que não tem, mas não tem nome do zepa geração tem algo não do nome do zepa é grupo que bom mesmo por cana com né é grupo que não ora tem seleção bota arma coisa ali pero bota trajecto não tem cana então é trajecto que junto lo tem que vira geração que tá produzir mas bota exemplo de você menciona o nome Nazir Health. Nazir Health tá produto de CSA. Ela firma com Utrecht, então aí que ela vai transfer na RKC. Então bisa, está queimando, aunque o da eerste divisie KKD, é de 2 divisão, pero aí que bisa dois temporada bom, mas portanto é aí que mesmo não sabe. RKC assim o playoff de promoção. É aí que podia er divisie eventueel, então bota bisa, se não está demais, ganha na cena corso, dus tem talento, então a mostra que nós temos uma estrutura correta, nós podemos nós podemos melhor talento, para trobe é também todos stakeholders têm sinto muito, então a federação tem esse é parte da estrutura, não tem que implementar, então se não implementar, então não é ainda não correto para financiar e para ajudar, me tá querendo nós produzir, então essa aqui me tá pensando Daniel, tu via. Então nós temos que stop de querer para produzir gado mestre by Europa, ou by da região também. Então é provar, não nós prover, pero bota tem, é amplo de qualquer história também. Ou bem não sabe, Corsau tem me quero JT sabe seguro de Clube América, onde tem mexicano mais Mexicanos, grande. é. Os algo do Rio Corsau dentro do museu, Pão Martel. Estou em Seis e meia tá só. Leyenda está aí. Ok. Pero não se exportar, não se mira do passado, não se pode exportar. A que coisa cambia, eu tenho coisa vai totalmente outro, pero região na final do dia quem nós temos ganha para nós vai mundial. Então nós ganhamos em time europeu. Europeus, é. Nós temos uma dona que também foi Europa, pero nós temos uma dona de região também. Para nós temos tudo de guarda, portar valor agregado e grupo tá bom. Então assim não tá quando nós temos que explorar e sinta pensa para então liberdade também portar um gado local mesmo mas não tem nada explica portar nós passam benefício vender um gado com time de região tudo quando ainda existe pero da coisa que nós temos visitar e não lá na papia só né caso aqui Isso. Nós vamos dizer para break aqui para sponsor na mudança nos programas são possível. Opi danke na opi lá fanan também to. Ora nós vamos back nós vamos seguir conversar com nosso invitado Nathaniel, meu brother Carl Reiter, Big D também. Tour mais informação rondou de tour que tem a ver com a Corsau seleção de Blue Wave. Bom, agora nós diz nós back. Tem coisas que nunca cambia. É sonho para explorar e é história não que queda atrás. Começa a planear para cada aventura, esnang de awe e manhã. Com o Garden Group su seguro de viagem, cada aventura te sente seguro e sem preocupação. Começando com o plano de pensão de Garden Group awe, você cria liberdade para amanhã para você seguir explorar o mundo. Boa aventura está começar aqui.
Pabobiyahe ng di awe, ibosoyo ng di mayang. Visita myguardiangroup.com e descobri e plan kuta emio pabo. Feeling is para que da mesco. Guardian Group que é meu papo. Tanto rol pa cumpli cune como rende mue. Cria cuida de una vida, educar, proteger, estima. No acorda se esti bom mês e nos tem riba después. Mas ali foi zona stabil, wak mi mes den spil, bule kabuya di obstáculo. Mas si mi vida espectacular, mi vida ma vive na mi manera. Tributo. Honrando vida na boa E maneira. feeling aqui da mesco. Nada não cambia. E feeling aqui da mesco. E feeling aqui da. E feeling is para que da mesco. Guardian Group que é meu papo. The place to be for hip hop and R&B. Rock or soul. E Gol di Corso. E Gol di Corso. Sim, não sei, back después de no sponsor na no si uma sta aqui com big dita bem mencionar babo. Mas o Dragon Sportsbook, no? Agora não vou quem de mundial da den curva aqui. E tu gosta de começar na Dragon Sportsbook, aí na Sahara Casino, gosta de futebol, beisebol, basquetebol, cabay e hobby deporte mais. Agora não vou pagar responsável, shout out na Garden Group e shout out na El Tributo também. Yes, sir. No stay back. Doing a real BIG aqui no estúdio, JT. Nós estava a ter uma discussão bastante formal aqui durante esse break. Yeah. Pero laga nós me back Nathaniel, me tá querendo puntraw ko so dor ko aurate, batira tiki gasolina riba candele pa piano di dek advocaat. Pero nami puntraw sin aqui. Combo mes a mira, que men a parte porta di bo parte bo nota bata eens, pero combo mes a mira é seleção a belto a teco a wor aqui. Bom de manejo de dek. Pas in momento que ele wordt uitgekozen als trainer. Maar Mirko is gewoon como een money grab, zeg maar. Certo. Die van ja bro, we moeten klaarkaben, raad dus. Wat komt hij doen, zeg maar. Snap je? Anto, Malubida ko ito een people manager tambe. Ito een people's coach. Dus ito mas tanto een guy ko ta zorgen voor ko het team te een broederschap. Dus zie je Mire Salimane ko het loopt eventjes niet met jou. En op de bank ja we zorgen. Het pape kubo. Het zorgen pa kio to kost bon. Dus het mas tanto een people's manager. Anto Mire ko no Malubida ko ik koit een kwaliteit ko eigenlijk nos andiano na message say. Dus nos andiano na ta unga donang hopi emocional. Ja, também de seleção tava tá no momento e também tem Snap je? achteraf toe in de miro. Snap je? Dus door como antiano nos te emocional, nos te rebelier of nos te give up of nos te give net een machine bo mistepa sorry pa bo team ko intact toch. En to bo de miro ko uiteindelijk ko toerin ook komisa abira uno pero bringa P tambe. Dus bringa pa coach tambe. Snap je? En als coach is dat eigenlijk de beste formule om te hebben in een selectie of team zelfs. Ako como mesa mag make eliminatoria. Tour wegen aan de eliminatoria contra Jamaica, contra Bermuda. Como mesa leef e wegen aan me men. Sowieso na televisie maar aan het No, maar wat tour. Oké. Maar kom je como een oranje supporter? Want ik ben een oranje supporter. En dat ben ik nog steeds. Maar Zeg, we de label die het team commentatie wordt. snap je? Ja, ik ben het nog steeds. En dat team op in het Arabia kom je. Die Jawe.
En daar en daarmee kom je nog, die mag die papi of die corso simita zien. Pero oké, cool. Dat is wat anders. Maar kom je komen een oranje supporter, pero corso Chris Hopi demi corazon zeg maar, als gewoon een Judy corso aanke met de land in Hollanda, pero wat dat zien die toch ko dit is dichterbij. En toen maar stress Hopi. Maar rabi hopi, maar bire emocional, maar bire mesmo com cultura outro fanático, passou assim na met wa wegi bala. Me gusta wa wegi bala hopi gedetailleerd. Met die basta theorie die wegi bala, me no tonga bala mesmo bom kunang, pero met die hopi theorie die wegi bala si. Dus assim na começar gewoon papi me kos nang, skibi me kos nang, en assim na Madrid den contacto com calda me passou. Basta die me kos nang de club, pero de basta die me kos nang ormi bisa nang, na nota kos nang ko te echt wordt in dank afgenomen. Paso de realidad het daar gewoon. Minota bis, jongen minota bisa algo ko bonopot rewind back anto mire. Dus si mi bisa algo ta paso ma mire, zeg maar. Anto hopi bia door kun nos Kiba mira, quando nos iba mira na Australia. Australië, kijk Australië, ik zeg dat algo zeg maar, met ook zeg maar heel realistisch als het gaat om voetbal zeg maar. Australië is een team mas grande, dus sowieso het dos wegen lang, lo qual ko passa dias vezes dos wegen lang ko hopi en não tá contento, mi não porta da eens kuna. Anke aan met een hoopie kritisch, met echt kritisch. Ik wil zeg maar het beste uit het team zeg maar die ik support. Bro, maar, Australië de nummer 27 in de FIFA ranking. Maar kijk, niet eens dat zeg maar. Het is meer gewoon cool. Fijne ora. Zie je wat volgt toekomst die selectie. En not een selectie die Fred Rutte. Dus zie je op social media. En toen bemieren je naar te kiemen Fred Rutte te kaba. Met de wijze van nu zeg je gewoon dingen uit emotie aan de bonosan meer skippen op papiando. Dus minuten niet aan je gaan niet discussiëren over zeg maar. Ja, zo. Fred Rutte heeft duidelijk de persconferentie ko een selectie die man die dik advocaat. Lista toekomst ela die dik advocaat. Dus lo qual ko Fred Rutte abayasi que dos veganaki nota rendabel para nos paso nos dat zo dicht mogelijk nos dat dicht bij WK Kaba. Dus wij willen nu eigenlijk de sluitende stappen maken. Pero esi abay wa kiketing. Paso enorme nota sa kiketing. Snap je? Dus lo qual ko elasi op de juiste manier. Ela gewoon laga tur in de hunga anke ko si Fred Rutte dat keer Ghana en dan lo wissel ding premier heeft na China. Paso elo gewoon laga e mesmo team para tu es doterekos anto elo Korsolo a Ghana. E die dos wegen pior. Korsolo a Ghana en wegen gewoon 100.000%. Dat bent die pico minuten valde op een gelijkspel contre Australië. Snap je? Dus het zijn gewoon momenten, gewoon kosnan chiki zeg maar, ko botebize van heen dan met dingo realista kiko dan bezig te papiando. Dus Australië no se perde. 5-1, 100%. Pero kele bayasi, ele bay wasunga donang, ele bay wakie ting, en nou bay pa Ghana. Ele bay gewoon, juist, ele bay wak gewoon friendly. Un cosi con ons probeer ta e wege ko te biniendo a waki. Contra Schotland. E hoor si nos probeer wa Fred Rutte. Si wege no asi nada na dreetje of nos no mira un vooruitgang. Dus nós proberam o que maneira van oké, que vou plantar o. Esse aí também está a seguinte pergunta. Pablo, que mesmo maar dat is het, zeg maar. Eu wege maar dat is realistisch. Snap wat ik bedoel? Paso, bauza dos wega, ko eigenlijk para nós era um tique mais importante que o ambo. Eigenlijk. Nós queremos mirar outra coisa. Pero ele dos wega na dat die mistake, dat die mistake dan. Pa mira que ting. Dus eigenlijk door die koi een generale repetitie, komt als Schotland, dan een generale repetitie per aan. Zeg maar, van ons meer oké, je snapt wat je aan het doen bent, wat is de boek vooruitgang, bamira min en zwaktepunten, bamira onder wat ik moet recha, bamira kim wat ik moet stellen op. Dus, komt in Schotland met de verwachting in termen, toen wordt er ook om mira dos weken nak. Dat moet ik eerder. Ja, me disse que eu ia contra Aruba que consegui después esse te bira mais wega para Yamayo celebrar. Gaan niet serieus hoor. Sim, we hebben een vacilão gewoon. Sim, ja, com todo respeito para nós humanos de Aruba. Sim, 100%. Pero o mita mira op crítica, na também que tá sigue futebol, eu já sei que o pende crítica, como sabe com Aruba.
Umahanang. is een weg, is een Tá uitzwaaiwedstrijd. todo país tá se coi. Sim. Porque vai querer Austrália, mas tá nosso último país que não na Austrália. Schotland dan, hè? Sim, Scotland dan. Scotland dat is de laatste wegen. Na casa. Eigenlijk, na nós bem steve, na dá em surpresa. Brasil tá que para correr by unga na Maracanã, por semana, 10 dias para o mundial. No, no nada. No, sí, Pues sí, no no ve- mira nada. Então como tá querendo, tá não só assim coi buta ruba, Yes. tá turrende que, me tá biseu né tá pinhata, para não bate bomba de lá não público, turrende bate man, bang mundial. Aceita o último no, wegen. mas- Uitzwaaiwedstrijd. Sim, mas mira, vai ainda go- papel com um time duro. Bota que era 10 dias para o mundial, 4 time duro para o No, mundial. bota Bro, bota Miko fully está- focus ka ba no? Por because, okay, bo, mira cos, anakita kikota e critique de mais grande que da ting riba no seleção nem dos wega né. So give me one. Give me one. Kiko, jugada, maneira de jogar, kiko tava e Die kon wisselbeleid. Die kon met de wissel. Ende qua bim pa tour hende. Die kon met de wissel. Dat slaat nergens op. Ele bim pa tour hende. Nou, nog stigo Ghana. É allemaal na bim pa Ghana. É allemaal bim pa tour hende. Dus de wisselbeleid, bom critica wisselbeleid die trainer kuta bim wak interso seleção. En não conhece nenhum do. Bom critica wisselbeleid. Ja, training tá outro foi wega, também. 100%. 100%. Dus hoe gaat dan ko bezig dat disroya tijdens training. Tambe boki mira nang die wedstrijd. Meneer Jani mes. Arjani Marta. Hoe doku no ayo op een minuut. Ta konti Bermuda elanya tiki. Kontri Bermuda elanya tiki. Anto kontri Trinidad uit. Sim. Tambe elanya tiki. Pero nunca no aya echt zeg maar zo'n minuut nang ko wat bezig anto. Tabe de bezig dat train, maar nee maar komen de kale naar Australië is dat bezig dat trainbong. Drinde den wega. Inke unico gol para zo tambe. Dus um ko assim dat ik kos na e trainer daar bezig kom. Rumarato também, Rumarato, opende, foi dia, nós aí, Livano, basicamente, Rumarato virou esse espelho, pero quando a Austrália é pida que lá, de mês eu ia sair foi man, pero bom mira, su rol que lá, assim como destroyer, assim strobou, a mim não trobe, opende que tende, passou, bisa não se perde, nada bom de uega, pero te tem dota, tem coisa não passa bom, então pensei me bisa, mas Nathaniel de 3 diante é duro para bisa, pero é dois uega na itatinang na reden para bij hunga nang anto pa volar para ruter que porque vai assim do riba jeta tem 3 hunga do me te quer quase tour 3 da bases Fonville o bispo anto com locadia com nobin é hora eta dentro dobre buraco pessoal e nota pomira esse nang ding e seleção com eta by usa nang pessoal sowieso na da bases pero com eta by usa nang ding e totalidade então hora riba jeta do bispo não vai esse cambio. E gai não não conhece aqui, porque o bispo por ter conhecer Locadia também tiki, pero é sobrar um não não conhecer lá não usa não. Ora chega mundial, mas dois saco não bom, of quem tá mal. Onlogisch. Não make sense um pouco, Deus. Esse aí, então, você amigo não tem para pensar aqui também, então pensando não tem mais no mundo de futebol. Você coisa a me sua atenção, Nathaniel dá-me portar a trobe é uega nota bate é momento perfeito então com ela queda assim pero mita coisa assim correta e staff começa a pensar no mundial sim o pende pagatina a trobe então é resultado assim é uega e chogo nosso uso libero de uega Leandro use amigo portar tudo isso de acordo o por com Leandro por vez Super Bowl pero quizás el rol tem um número que fam que tem tenho 30 de rol para nós então quase riba nível sabe top e você pensa de que é liberou que nós só usa meio de dois central não Não, tactiek na sina botinho usa não. vooral que tá libero. Vijf verdedigers. Sim. Dus Ah, we oké. doen eigenlijk met 3 verdedigers en 2 wingbacks. Oké. Anto libero ta is een mee. Anto is een mee ta is een kuto eigenlijk het is met een vrije rol Zij het een vrije rol. Ik schuif bij middenveld in. Anto het bint om balen tambe. Na modako de reden waarom je dat doet is zeg maar zorg dat de tegenpartij nog boeta boy pressie. exact Dus je hoort meteen een extra man zeg maar, in de verdedigen. Ja, na modako ornam sinandong gaan 4-4-2 of na gaan 4-3-3 mes contribu anto na kibuta pressie, na bobuta pressie optimaal ribabo.
Juist. Então, inang Leandro un rol I love it. Leandro is een bom trabalho a mim. Maar recently was moet daar gewoon spelen. Recently bezur te yabi. Inang te yabi. Paso bakuna nos presença importante nos me stage. Então recently a sali Eredivisie speler um grande posição. A walk fisicamente ainda não está inang. Maar mira, we mensen dat in invalbeurt, zo team naar Turkije, a llega a halve finale de beker in Turkije. Eta canando llega inang. Então, pero se nós queremos acessar de liga, recente bezurg. Aí tecnicamente, se chega 100% do mundial, tecnicamente, aí que pode marcar uma diferença então junto com o bispo. O bispo en ja, aan de rechterkant wie ga je dan Bote zetten? Gary. Aroshan. Si, nós sabemos que o tema tem uma pinga do que ribalinha, pero nós sabemos que deslocar temas, nós sabemos que o bira é seguinte está, pero isso não tem, então botin Pazura e não, botin vacuna, com Leandro tem sua presença de ambulante. Botin estabilidade, qual esse ora nós vai mundial na esse grupo que nós está, esse nós mesmo tem estabilidade, então depois nós está com nós sali for de papa hinca gol que sim, pero contra a Alemanha segura para o meu ega, nós mesmo está estável no veld, bom parar, bom posicionado e evitar que a Alemanha te põe nós under druk, se não põe nós under druk foi trimpang. We op sali completamente firmar nada. Kan ook, ja. Dat kan ook, ja. Druk die bing. Weet je een band. Nee, maar kijk, country China plus country Australië, Bamiraku, Nantu dos keer boete pressie riba Corsau. En tot toch zeg maar Bamiraku Fred Rutte dat in bepaalde tactische gebeuren zeg maar kela implementaat ding spel die Corsau. Qual kuta een voorbeeld Florane is dat kuta linksback. Ela doen een positie bij een falsback, dus dat subi man in middenveld. Nós vamos ter que diep de voetbal. China quer botar druk op 4-4-2. Dus door te boten 4 verdedigers, dan buiten spelen, dan door spits, dan toe te boeten 1-op-1 zeg maar. Maar si Floranus bij een ding ambulante, aantal in de zak. Dan nog zeg maar optimaal chance voor boetabu de een pressie hoor. En dan kan je daar heel de tijd onder voetballen. Want je zei Kosovo si de premier af komt China, dat is zei Kosovo Lucy Bong tam de premier af China. Dus Kosna China boten meer ko dan te bezig te hinken de spel. Dus met aan je federatie algo gewoon bon. Dus si awaki team dan na WK ke boeten pressie, bosaku team mogelijkheden kun nos pongen er onderuit toch wel. Si awagi na bij party voetbal e si abo po bisa awagi onda ta nos força bij no mundial onda ta caminda menos fuerte de selección bij no mundial. Dus echt gewoon gebaseerd op het veld? Zie. Op het veld zelf, ja, position spits te keren toch, want ik ja, één dag wel, één dag niet. Te contento waki, Turijn te contento waki go lokaal aan je team, want naar mijn mening is dat wel de beste spits die je hebt. Kuwas, aunga bong elasto weganaki, pero stali man country Australië, bamira ku Kuwas no tara pora hunga spel. Die komen pas nandra ja, nandra buta gewoon druk aan iedere keer dat ding gebied die centrale verdedigers. Anto daar moet je een sterke spits voor zijn. En dat is hij juist niet. Dus dat is dan zeg maar jammer. Pero als je dan Locadia hebt, gaat het dan beter. Maar dat is dan toch wel zeg maar de positie ja, wat een beetje licht is. En position dan Amitanya heel goed. Anto Amitanya dat de Christian is toch wel het middenveld. Combinatie is echt zeg maar een speler die begin Gold Cup. Bro, ik kon niet eens. ik kon echt niet blij zijn over hem. Ja. Echt niet. Elke bal ging achteruit, lopen, alleen maar verdedigend. Maar het zit ook een Bamire echt. Crazy. Tel walkie met Amitanya naast Leandro is dat zeg maar de vaste waarde. Juninho también Bamira crazy hopi. Met een docu met een critica hopi, pas het er hopi kubala, het er si Jemkos kubala ko, wat de bezig van oké, op 10 hoeft dat niet, je moet juist verdelen. Pero tambe mamira ko a crazy hopi, dus op het middenveld
krijgt ook versterking. Bodin Chonko, Tamiko Chong. Bonga, Riba middenveld. Dus het middenveld is toch wel zeg maar, het gedeelte wat het sterkste is. En eigenlijk onze beste speler aanvallend is sowieso Sancho Hansen. Dus dat is ook zeg maar een sterke rechterkant. Unga doku wat meer eigenlijk ponga den top die Eredivisie tam. Zeg maar. Dus nog steeds unga doku ponga den top die Eredivisie. Qualcota Sancho Hansen. Dus nos rechtsbuiten, nos volante is toch wel zeg maar voor mij de sterkste zeg maar. Oké, awo. Exempel, gewoon een voorbeeld. Abo de coach die Corsau hoor ik, selectie die Corsau. Bo promeu contra Alemania. Qual lota bo basis? Quem lota riba bo basis que me riba vel pa bo comissão wega kune. Pa abo. Ja, Rome is het makkelijkste eigenlijk. We hebben geen andere betere keeper. Rechtsback Sambo. Rechter centraal zou ik toch voor Bazoer kiezen dan. Linker centraal zou ik toch wel voor Obispo kiezen dan. Links Floranus. Speelt altijd een 7, speelt altijd een 6. Niet minder dan een 6. Op je middenveld heb je dan Leandro en Cominencia. Ik zou met Chong spelen. Want ik wil toch wel zeg maar, het voetballende gedeelte. Ook als is het tegen Duitsland. Een counter kan ik toch wel uitspelen. Beter zeg maar, met hem als aanvallende middenvelder. Links buiten zou ik Antonisse. Zou ik met Antonisse beginnen? Waarom? Omdat Antonisse toch wel zeg maar, wat balvaster is dan Kenji. Maar Kenji heeft dan ook weer andere kwaliteiten. Want Kenji met het meeverdedigen is ook super belangrijk. Als je onder druk staat, is dat zo'n speler ook wel belangrijk. Maar ik ben meer een aanvallende type trainer ja. tussen aanhalingstekens. In de spits zou ik 100% toch Locadia beginnen. En rechts Son Chance. Ja, 4-3-3. 4-3-3. Tuurlijk, ik zou helemaal niet aanpassen. Gewoon voetballen. Ik zou gewoon lekker voetballen. Want die jongens hebben gewoon laten zien. En als ze echt druk zetten, nog zo meer dat aan cool. Nos pode adaptar de Nos nuevo. adaptar cool een libero, dus een Leandro kan dan toch uitzakken. Dus je komt er wel uit, zeg maar. Was dat voor mij voorbij? Is aqui também, me te querer. Is aqui de mais distratos de big D também. Pero pouco uma nota, o upgrade também, o artista nan antiano, boting influencer nan antiano. A Biba que é classificação por só o aqui mas ora apresentar uniforme novo, but admira reação que é artista antiano Judy Corso, meu bisa aí na Holanda echt de bibando com a seleção Blue Wave voor aqui 100%. Ja, zeker man. Toen al is het voor de likes. Bosa sali meneer Wakiku. Boasi algo ku Blue Wave, boasi algo ku Corso, Kiki. Je krijgt je Hebben cloud. ja, maar dan hebben we cloud komen de boodschap toch. Dus al is het voor de likes, maakt niet uit. Toch, het is important voor Corso toch. Dus het is zo siguro dan. Unko sigo maar een straat komen dingen niet ponder tam met toch awaki. Zondag event shop te Serra na Sambil. Boa pergunta. Boa pergunta, Verão. Paso, ama bij zondag, maar bij een fanshop. Pero, daar een fanshop de unico lugar será in Sambil, no? Dat vond ik wel een beetje... Está será? Ja, man. Estranho. Ok, vai hoje. Não tem hoje. Nou, hoi, pero... Ah, mas já domingo. Já domingo estranho. Mas já domingo Já domingo. Sim, Olha Sambil. Snap je? Dus ik was Zondag daar zondag... in stok. Ik weet niet wat, maar ik was zondag in Sambil en dat was de enige plek waar het dicht is, zeg maar. Als ik met een keer kom een cadeautje eigenlijk, dus. Als ik met die je gaan bij Sambil erop, stel je me niet. Speel ik het dan niet aan. Amanhã, se vou me enseñar, prima Jan. Chana, nós chegando hora zero aqui, pero prometo que nós vai tocar, não encontramos algo que tinha a ver com o mundial mesmo. O World Cup Song, contar com ele, como tá aí, você escute? Por die kwa. É um oficial de FIFA.
No, mi tiene con Não entendeu? Total. Então dá, não canta, vou dar uma Pero, coisa. Ik dat heb is- wat goed, het is een lokaal die merken. Ik heb Dat was heel slecht. É som de jelly roll, som de jelly roll. Ik heb jij rol, het is een lokaal wat merken mee. Ik heb Não, bro, FIFA sa que dus. Oh, TC mes? Country song? Sim, é número ribe album, of album. Pitbull, aqui, Nee. Dat is echt belachelijk. Dat gaat echt helemaal nergens over. Hoppie malu. Maar dat is weer Amerikaans. De ego, zeg maar. De ego Amerikaans. Country. Dank je. Nee, Americanize e World Cup sendo eu qualquer mais grande que qualquer evento deportivo. Mira. American Super Bowl. Nanta fanta ainda com Super Bowl. Ai. Nanta vai no podcast. Dat is maar grande, toch? Nanta si Paul lang. Hey, americano tá real kere com Super Bowl da uma grande World Cup. Nada real kere. Minota bisa que te decisão mais malo. Nós tem outro amigo também que tá assim programa com nós na extra. Então tá biba aí na. Amo que biba na Washington, caminha te tinha sorteio. Sabe que amo que digo também coco todo dia. Sorteio de mundial normal, outra que me botei. Ai, pia. Para qual mais ser aí, não pode tirar falta de vai ser, pero é coisa mira net nada de hype com nós. Na 94 dat die mais hype na América que tem Sim, você tá com novo para não. Yes. A hype estava na grande medalha, digo nossa chiquinho 94 com eta pero a vida que dá na divisão. Ja. Amo de cara ser, e não mais Super Bowl, halftime show meta uma grande com World Cup. Seguro. Gaina que te quer. Ah, seguro. Si Panang. Panang. O Mundial de Chame é uma grande com o Super Bowl. Die hobby maar viewers. 100.000. Die hobby maar zo'n país. The World. Sim, the World Cup. Stage igual que dá. Toen is dat bom, porque é na Qatar, mas último em 2022 estava tá tiki e pelo dobro da tema chabro. Ora ela começa, nós toen está onder de outra para tá. The World Cup. Ja, het begin was een beetje stroefjes bij dat, maar daarna het is WK. De ene te wak WK. Over de hele wereld. Mas, não chega na final de 12 edição de Gol de Corsol, é grito de Isla. Nathaniel, promebo vai pro score contra a Alemanha. Vamos para partida em dois. Vou sungo porque. É sungo quê? Sim. É sungo Mieke tá gelijkspel. Dus het boeit me niet wat, maar ja, dan een 1-1 gewoon. 1-1. Dat is wat ik wil. Então, é realistisch. Realistisch, met een keer ook als op een goal zie. Maar ik denk wel dat we een 3 tegen krijgen. Dus een 3-1 zeg maar. 3-1. Oké. Allemaal. Oh, conservative. Ja toch gewoon. En ik verwacht wel zeg maar dat Curaçao heel goed gaat spelen. Maar dat wordt de wedstrijd Nanta met onderschat Curaçao. Anto Orbo onderschat Oende, Mekoko Chinasi, na een surprise. Dus Orbo onderschat Oende, na een surprise. Dus lokaal kom ik keta Corso. Porque de verwachtingen bij Duitsland meest bij in de mondial. Dat die hoge verwachtingen. Altijd bro. Ja, vorige mondial kwam bij. Dus dan is het niet erg. Dus altijd. En vooral Corso, de kleinste eiland, dat is jouw eerste wedstrijd. Dan eigenlijk dan loop je een statement. Ja, sowieso. Dus in fans dan loop je een statement contra Corso, zeg maar. Dus een trompica, kon je te bij record de lokaal kom je te spelen, zie. Lokaal moet spelen. Ik moet então vamos ambiciar, mas me arrancava agora se Corsol empatado nada tá mundo locava na Alemanha. Seguro. De beeld Lokibana. Romanang, danke para apresentar minha massa de 12 edição, big di última palavra não. Não, danke para Copinha Daniel, bom show. Dit wat die mogen ons sabe, shout out sponsors van Garden Group e também tributo e também Dragon Sportsbook. Outro se master back, outro se Sean Card. Yes. Romana, outra semana stay back, mais coisas interessantes. Vamos estar invitados no interessante coisas não rondou de nossa seleção para recebo. Vamos estar aqui. É verdade nosso papel, qual tá nos é verdade que tá sucedendo, então a bota atendendo de nós. Então nós bisore, até outra semana, o poder de Deus.
e Gol di Corso. E Gol di Corso. Por llamars, aqui na 88 Rock Show e Extra Talk Say Way. E também vamos seguir-nos riba Facebook, riba plataforma de Extra e 88 Rock Show. E Gol di Corso. E Gol di Corso. Da Hibabu Mundial 2026.